Ik denk dat ze bij de geallieerden dachten dat hier veel Duitsers zaten, maar dat was het echt absoluut niet. Ja, goed, ze hebben in Baarland hebben ze geëvacueerd zonder het te beschieten. En Hoedekeskerken hebben ze 3 dagen en 3 nachten aan één stuk beschoten. En ja, de hervormde kerk hier, dat was denk ik het inschietpunt. Want rond de hervormde kerk zijn in eerste instantie de meeste slachtoffers gevallen. Hier op de begraafplaats liggen 3 generaties van de familie van den Berg begraven. En die woonden hier in het huisje, hier vlak achter de bomen. En het kerktorentje, dat heeft 4 pilaren. En van die 4 pilaren waren er 3 weggeschoten. En op die ene pilaar bleef het torenspitsje hangen. En daaruit blijkt wel dat ze dus in eerste instantie de kerk als inschietpunt hebben gebruikt. Na die tweede schietpauze nam dus onze gastheer De Bart het besluit: wij moeten hier weg. Want ook de schuur naast de woning van Holleman werd getroffen. En toen zijn we dus hier de Kaaistraat uitgevlucht richting haven, de helling daarop. En in de middelste boom, waarschijnlijk niet dezelfde boom als die er nu staat, maar daar zat een uitkijkpost van de Duitsers in. En een van die wachtposten was uit die boom geschoten en die hing halverwege die boom in de takken. Dus dat zijn beelden die jong op je netvlies krijgt en die levenslang toch wel vervagen, maar af en toe toch weer heel erg scherp naar voren komen. Avontuurlijk, maar ook de periode dat je doodsbang was. Want na de bevrijding, dan dacht je dat het feest van de bezetting, dat je echt vrij was. Maar toen kwamen al die V1's die op Antwerpen afgeschoten waren vanuit Duitsland en die dus te ver vlogen, die vielen rondom gelukkig nooit één op het dorp zelf, maar wel rond het dorp en ook in de Westerschelde.